bekertjes. 25 jaar blowen. 25 jaar kampvuurtjes. 25 jaar dronken je slaapzak in. 25 jaar koleren herrie. 25 jaar pop. In 1971 stonden jullie ook op Pinkpop. Ja. Wat weet je daar nog van? Ja, ik kan me dingen herinneren. Ik weet nog wat ik aan had. Ik had paarse hotpants aan, een paars pakje met gele vlindertjes en een geel t-shirt. En ja, het meeste wat ik me kan herinneren, dat is toen we weer naar huis reden, stond de auto van Kees van Leeuwen, de manager, stond geparkeerd. Een Jaguar had hij. En daar zat een groot papier tussen eruit, kapitalisten gaan naar huis toe. Oh ja. In die tijd mocht je blijkbaar niet veel geld verdienen. En iedereen hield onzeker, of niet iedereen gelukkig. Gelukkig waren mensen die wel beter wisten hoe het in elkaar zit. Maar je had ook een gedeelte, geloof ik, dat ja, was een vieze woord geld in die tijd. En ja, je mocht er vooral niet voor uitkomen en denk ik in een mooie auto rijden of zo. Ik weet nog wel waar het grapje was, hoe ik daar op ging. En daarachter was, ja, ik denk dat het is nu natuurlijk veel luxe allemaal, de kleedruimte en zo. Toen de tijd had je echt daarachter gewoon een beetje improviseren waar je kon verkleden. Ja. En niet echt een kleedkamer natuurlijk. En ja, dat is allemaal wel veranderd. Ja. Toen met Pinkpop, hè? Had je toen al eerder op een festival gespeeld? Ja, wat heet. Ja? In Amerika, overal eigenlijk. Dus het was maar één van de festivals voor ons natuurlijk. Dus we waren in die tijd meer in het buitenland nog dan hier. Mm-hmm. Dus daarom zeg ik ook de enige indruk wat, wat ik aan heb overgehouden, dat was kapitalisten gaan naar huis toe. Dus het is eigenlijk zielig, vind ik zoiets. Er werden natuurlijk ook wel meer dingen gezegd in die tijd. Ik kan me herinneren dat ik in het archief een krantenkop vond en er was geloof ik in de Limburger, daar stond boven. Mariska Veren zag er weer heel, was over het Pinkpop optreden, zag er heel sexy uit, maar bleek weer niet te kunnen zingen. Wat vind je daarvan als je dat hoort? Nou, als er één ding iets is wat ik heel zeker weet, en dat is geen verbeelding, dat ik kan zingen. En misschien beter dan ooit. Ja. Maar ik heb een maling aan. Als je echt alles moet aantrekken wat gezegd wordt, kan je me beter gelijk in de grond kruipen. En inderdaad, ik heb het zelf gehoord in de oefenruimte. Mariska Veres kan wel zingen. Zij heeft zelfs Shocking Blue heropgericht en een nieuwe single gemaakt. Hier zijn ze met Body and Soul. Muzikale duizendpoot Joost Belinfante speelde 3 keer op Pinkpop. 2 maal met Doe Maar en 1 keer, vlak na Shocking Blue, met de folkgroep CCC Incorporated. Wat weet hij zich nog te herinneren van het incident met zijn beroemde collega's? Ja, die waren erg populair. Die waren, ja, hoe moet je zeggen, commercieel. Dat is het woord. Commercieel waren ze. En dat kon natuurlijk niet. En veel mensen hadden daar bezwaren tegen, moeite mee. En ik herinner me dat die zaten met spiegeltjes zo Mariska Veres in de ogen te schijnen. Echt waar? En dat soort dingen te doen, ja. We hadden dat dan erg met hun te doen. Had je te doen met ze? Wij vonden dat zielig, ja. Ja. We vonden dat niet leuk. We werden een beetje uitgeboet. En dat herinner me ervan. Dat, ja. Vond jij Shocking Blue zeg maar ook vies commercieel, dat het eigenlijk niet kon? Nee. Nee, ja, het was commercieel, maar ik heb er eigenlijk nooit zo'n bezwaar tegen gehad. En dat ene nummer vond ik gewoon erg goed. Venus. En nog steeds. Nog steeds beter eigenlijk. Ik vind dat. Ik heb er iets mee met mensen die 1 nummer schrijven wat echt groot wordt. Dat vind ik gewoon. Ja. Kan het mij niet schelen wat het is. Ik bedoel, Tulp uit Amsterdam, Herman Emmink. Top.
Zo'n song. Ja, zo'n song. Hi Leute, könnt ihr auf Plateausohlen auch besser tanzen als barfuß? Habt ihr euch damals solche Keile in die Hosen genäht und Samstagabend auf Ilja Richter gewartet? Oder seid ihr erst 13, 14 und wollt mal sehen, was Papa und Mama damals aus dem Sessel geholt hat? Dann seid ihr hier goldrichtig. Licht aus, warm, spot on, yeah, power vision. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Lift off. We have a lift off. Ich weiß nicht, wie er das hingekriegt hat. Ich habe wirklich nichts davon gewusst. Aber man muss dazu stehen, denn die 70er haben eben auch so ihre Schattenseiten gehabt. Ich habe jetzt meinen Schock wirklich weg, aber für Sie steht noch ein Schock bevor. Sie waren die Nummer 1, damals in den 70ern, fast weltweit, sogar hin bis nach Amerika. Shocking Blue, Venus! En als ik zeg, mijn kritische kijker is de Nederlandse Brigitte Bardot.